Hoi allemaal en welkom bij een nieuwe video. Ik zit met een blote billen gezicht voor de camera en dat is omdat ik laat zien wat nou het belang is van een goede basis van de make-up. Daarbij beginnen we met het reinigen, gaan we door naar de gezichtsverzorging en dan gaan we de foundations laten zien. Inika heeft natuurlijk 4 verschillende soorten foundations. En eigenlijk hebben alle foundations andere stappen nodig van een gezichtsverzorging. Dus ik neem jullie graag mee. We beginnen bij het begin, het reinigen van mijn gezicht. Ik heb mijn gezicht gereinigd met micellair water van Inika. En ik heb daarna een plens koud water over mijn gezicht gegooid. Dat doe ik eigenlijk altijd voor het slapen gaan. En dat doe ik eigenlijk ook voordat ik mijn make-up weer ga opbrengen. Dus ik begin dan weer met een micellair water op een wattenschijfje. Ik maak mijn gezicht ook schoon en kan ik vervolgens mijn dagverzorging aanbrengen. Je ziet eigenlijk al dat er altijd wel wat vuil van afkomt. Dus het is belangrijk om 's ochtends te beginnen met je douchebeurt of het wassen van je gezicht. Daarna de stap van de micellair water. En dan gaan we over naar de gezichtsverzorging. Ik begin nu bij de losse poederfoundation. Dit is eigenlijk degene die ik het vaakst gebruik. En daar hoort dus ook een gezichtsverzorging bij. Daarbij begin ik elke ochtend, en dat is mijn nieuwe routine, met de Botanical Face Oil. Zoals jullie misschien al weten, heeft Inika een skincare lijn gelanceerd. Nou, dit is echt een product waar ik heel erg fan van ben. Ik start dus omdat ik met een poeder foundation ga werken, met een olie. Omdat een poeder natuurlijk wat droger kan uitkomen op de huid, vind ik het belangrijk dat mijn huid daarop voorbereid is. Dus hierbij een drup Botanical Face Oil. Dit laat ik even inwerken. Je ziet dat mijn gezicht nu lekker glimmend is. Het voordeel aan deze olie is dat hij heel snel in de huid trekt. Dan gaan we door naar de volgende stap en dat is de primer. Ik gebruik hier de Pure Perfection Primer van Inika in de nieuwe verpakkingen gemaakt van sugarcane. Dus dat is super duurzaam. Nou, wat is nou eigenlijk het belang van een goede primer? Je moet het vergelijken met het schilderen of verven van een muur. Je gebruikt altijd een primer zodat de verf beter blijft hechten aan de muur. Zo is dat eigenlijk ook met make-up. Als je een primer gebruikt, weet je dat je make-up beter blijft hechten aan de huid en dat het langer blijft zitten. Zorg juist dat je de plekjes zoals de neusvleugel en de T-splitsing goed meeneemt. Daar is je huid vaak wat droog of juist wat vettig. Dat zorgt er ook voor dat je make-up daar snel van afgaat. Dus als je hem daar een goede primer aan zet, dan weet je zeker dat je make-up lang blijft zitten. Dan gaan we door met de foundation. Ik heb gekozen voor de Loose Mineral Powder. Dat is eigenlijk ook degene die ik het meest gebruik. In de kleur Nurture. Hiervoor gebruik ik de Kabuki Brush. Een heel fijn penseel om je make-up aan te brengen. Ik doe wat product op het penseel. Tik het af en breng het met roterende bewegingen aan op mijn huid. Nou, dit zijn de stappen die ik doe voor een perfecte basis als ik de Loose Mineral Foundation gebruik. Ga ik nu de volgende laten zien. We hebben dan natuurlijk ook de Baked Foundation. Dit is in dezelfde kleur en eigenlijk gebruik ik hiervoor dezelfde stappen. Dus ik begin weer met het reinigen, dan plaats ik een olie over mijn gezicht heen en dan een goede primer. En vervolgens breng ik de poeder foundation aan. Deze is iets minder dekkend, maar heeft hetzelfde effect. Dan gaan we door met de foundation. En hierbij laat ik ook zien welke stappen skincare ik gebruik daarvoor. Het is namelijk iets anders. Want met de foundation, als ik daar een olie onder zet, dan weet ik echt wel zeker dat mijn huid heel vettig wordt. En dat het heel erg gaat glanzen. Dus dat is niet wat ik wil. Dus met mijn foundation, als ik die gebruik, gebruik ik een dagcreme. Vandaag gebruik ik de Makkeroet Day Cream van Inika, de nieuwe skincare lijn. Zoals ik net al zei, met een foundation, liquid foundation, glim ik best wel snel als ik daar ook wat vettige producten onder zet als dagverzorging. Dus we gaan door met een matte primer. Dit is een nieuw product in de range van Inika. Ik ben er heel erg blij mee, want dan glim ik dus wat minder. Ik doe een pompje, eigenlijk een dopertje, op mijn hand. Zorg weer goed dat ik alles meeneem, mijn neusvleugels en de plekken waar ik snel wat vettig hoor.
primer zit erop. Dus dan wordt het tijd voor de foundation. Hiervoor gebruik ik de kleur Nude. Ook weer een klein doppertje. En ik gebruik de foundation brush van Unica. Deze is heel fijn, want de haartjes zitten heel erg lekker dicht op elkaar. Ik breng mijn foundation aan met mijn vingers. En met roterende bewegingen breng ik de foundation in mijn huid. En voilà, zo heb ik een perfecte basis met een liquid foundation van Unica. Dan de laatste, dat is de BB cream. Nou, hier gebruik ik weer wat anders voor, want omdat een BB cream eigenlijk al een verzorgend product is, gebruik ik hier ook geen huidverzorging voor. Wel reinig ik mijn gezicht natuurlijk weer met een micellair water. Gebruik wel een primer. In dit geval is het echt naar eigen wens wat je prettig vindt. Dat is het natuurlijk altijd. Alleen voor mij maakt het nu niet zoveel uit. Want omdat ik geen skincare aanbreng, kan ik ook de Pure Perfection. Want ik glim natuurlijk wat minder omdat er geen dagcreme of olie onder zit. Maar ik kan ook voor de matte primer gaan. Ik kies vandaag voor de matte primer. Omdat ik toch wel erg fan ben van het nieuwe product. Weer een toppertje. Ik had me trouwens gekrapt met mijn een beetje te scherpe nagel. En dat is misschien wel even leuk om te vertellen. Ik heb deze hele week de rozenbottelolie van Unica erop gesmeerd. En nou, hij was echt heel erg rood. En ik was bang dat het een litteken werd. En nu zie je hem nog een klein beetje. Dus ik laat meteen even zien hoe ik dat wegwerk. En je ziet dus ook de kracht van de rozenbottel. Dat hij heel erg sterkend is en helend werkt. Dus heb je nou littekens in je gezicht of ontstekentjes die uiteindelijk littekens zijn geworden, gebruik dan de rozenbottel. De kracht van de rozenbottel is echt herstellend werken van de huid. Zo. Dan de BB cream in de kleur Nude. Een pompje is weer genoeg. Ook gebruik ik hier weer de foundation brush. Wel beter. Dan laat ik nu zien hoe ik het littekje wegwerk. Ik heb het al ingespreerd met de primer. Ik pak een klein stukje van mijn penseel en ik veeg dat onder mijn wenkbrauw weg. Dat doe ik natuurlijk ook aan de andere kant, want dan zijn ze gelijk. Dan is de ene niet roder dan de ander. Nou, zoals je kan zien is hij in ieder geval weg en dekt deze BB cream heel goed. Je kan hem natuurlijk ook in lagen opbouwen. Dat is natuurlijk naar wens. Dit was alweer het einde van deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. De kracht van een goede basis is dus heel belangrijk. Want dan weet je zeker dat je make-up goed blijft zitten. En de hele dag blijft zitten. En dat je huid goed gehydrateerd en verzorgd blijft. Als jullie dit nou een leuke video vinden, doe dan even een duimpje omhoog of abonneer op ons kanaal. In de beschrijving heb ik de producten neergezet die ik heb gebruikt in deze video. Dus dat linkt weer naar onze website. Tot de volgende keer!